Jullie gaan een Pietenspeurtocht lopen. En dit is de route van de speurtocht. En de achterkant daar staan de pietjes op. Dus de pietjes die je tegenkomt onderweg, die hangen aan lantaarnpalen. Die kun je aankruisen, je naam er even onder zetten en uiteindelijk komen jullie bij de Sint terecht. Hallo, alles goed? Nog eentje. Twee dezelfde pietjes. Doei! Maar dames. Goed kijken. Ja. Dan lachen we zeggen we pepernootje. Pepernootje. Maar Lotte, je bent wel gegroeid. Vorig jaar was je nog een Dat is niet stukje Lotte. kleiner. Dit is Lotte. Maar Lotte, jij was ook een stuk kleiner verleden jaar. Ja, ze heeft ook een andere jas, een veel grotere jas dan vorig jaar. Wat een chique jas. Nee, ze heeft nog niet. Die zijn een beetje verlegen, mama. Jij bent niet verlegen, maar ja, je moet er gewoon mee. Eén vingertje zie ik, twee vingertjes. Ja, dan nog een beetje.